boeren, burgers en buitenlui van Breskens en van ver daarbuiten. Aandacht, aandacht. De omroeper heet u namens Zelda allen hartelijk welkom bij de spannende en o zo vermakelijke opening van de eerste Fantasie. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Gij, Petrus Ploeghaert, opent deze vurige dag. Gij en de andere schepenen beklimmen te middernacht bij de eerstvolgende volle maan op de blote knieën het Belfort van Sluis. En gij zult daar vanaf de toren trouw zweren aan de kerk en de keizer. En verder een persoonlijke aflaat van 10 goudstukken te voldoen aan de kerk, ten bate van het herstel van de Maria-kathedraal te Aardenburg, opdat in de volgende eeuw Aardenburg weer een devote pelgrimstad mag worden op de Sint-Jacobsroute. Ik hoop nog wel dat ik de komende jaren, zodra ik deze penitentie heb vervuld, nog uw dienaar mag zijn in deze hele mooie gemeente. En ik ga nu de vurige opening doen van Fantasie. Met complimenten aan de organisatoren. Is toch geen staalkabel, hè? Yo! En hiermee is het festival geopend. Ik ben Petra Celis, in het normale leven, maar vandaag ben ik Zelda, de Red Warrior Woman. En je hebt hier in Breskens iets heel bijzonders georganiseerd, Fantasy. En kun je daar iets over vertellen? Allereerst, dit was wel mijn idee, maar ik heb dit niet alleen georganiseerd. Daar hebben we met zeker 25 vrijwilligers opgezet. Zoals je hebt gezien loopt iedereen uitgedost en de meest vreemde figuren die je maar kan bedenken. Echt de prachtigste creaties lopen er rond. De bedoeling was dat iedereen in de rol kon kruipen die altijd alles had willen zijn. Dat is de bedoeling van dit gebeuren. En volgens mij is het grandioos gelukt voor de eerste keer. De regen heeft er net even wat roet in het eten gegooid, maar het zonnetje komt er nu weer een beetje door. En ja, er lopen hier gewoon behoorlijk wat mensen, boven mijn verwachtingen in elk geval. Ik wist niet dat dit zo leefde. En ook veel artiesten. Ja, maar die mensen zijn spontaan eigenlijk hierop afgekomen. En die lopen hier eigenlijk rond als figurant, zonder dat ik daar iets voor moet doen heb. Die mensen die genieten ervan om op dit soort evenementen aanwezig te zijn. Dus het is natuurlijk prachtig. Hoe is de sfeer? Geweldig, super. Nog geen onvertogen woord gehoord. Dus je gaat dit nog meer doen? Ja, zeker weten. En dan wil ik het hele terrein daarachter erbij betrekken. Mijn naam is Marjolein van Viegen en ik ben dierenpreparateur in Oostburg en verhalenverteller. En hier op het Fantasy Festival is dat natuurlijk een geweldige combinatie. In deze prachtige omgeving staan de dieren al klaar. Ik heb ze in de loop van de jaren zelf geprepareerd. Ze zijn op een ongelukkige manier aan hun eind gekomen. Een verkeersslachtoffer, een ruitslachtoffer. En op deze manier is het geweldig om ze een tweede leven te kunnen geven. En terwijl ik zo aan het werk ben met die dieren, merk ik dat ze mij een verhaal vertellen. En wat is dat mooier
om dat aan andere mensen door te kunnen vertellen. Dank u wel.